Hoe heb je de training van JP Personal Branding ervaren? Nou, om eerlijk te zijn, het is een heel goede training geweest. We hebben een aantal richtlijnen gehad. Dus we hebben een aantal richtlijnen gehad. En het is dan up to us om het toe te passen in de samenleving, althans in ons leven. Ja, het is een heel goede training geweest. Oké. Hoe heb je de training van Jörgen Power Personal Branding ervaren? Nou, de training was fantastisch. Het heeft heel wat concepten waren mij al bekend, maar om het zeg maar in actie te brengen is weer iets anders. En zelfreflectie is niet altijd even makkelijk, maar ik vond wel dat Jörgen op zijn manier echt heel goed dat uit de personen kan halen om erover na te denken en tenminste actie te nemen. Dus dat vond ik wel echt super. Top, dankjewel. Alsjeblieft. Hoe heb je de training van Jörgen Power Personal Branding ervaren? Ik heb de training als heel goed ervaren. Als je denkt dat je alles niet hoeft te stellen, dan leer je weer nieuwe dingen. En deze training is top. Met zo'n trainer is helemaal top. Yes? De training was uitstekend. Ik heb heel veel geleerd. En naar jezelf toe is het veel bijgekomen.